Yo beste kijkers van de Cool Eagle Channel, vandaag weer een gloednieuwe video. En vandaag ga ik natuurlijk weer iets nieuws doen. Of ja, iets nieuws. Ik heb het in het verleden wel eens gespeeld. Dat was natuurlijk Ark. En heel veel mensen vroegen de hele tijd van Gold, wanneer ga je weer eens één keer Ark spelen? Nou ja, hier is het moment jongens. Het is echt Ark. Yep. Eén probleempje. Ik heb per ongeluk nog mijn PlayStation in het Nederlands staan. Dus dat betekent als ik Ark speel, dat op dit moment dat jullie alles in het Nederlands zullen zien. Dit wordt nog aangepast en ik zou de volgende video fixen dat alles gewoon in het Engels komt te staan. Waardoor ook alles klopt wanneer ik iets ga bouwen. Want nu weet ik natuurlijk niet precies wat ik kan bouwen en wat ik moet gaan bouwen. Maar dat komt helemaal goed. Ik weet het natuurlijk ongeveer nog. Zo, we stonden geluid had. Oké, GG. Oké, zijn er gevaarlijke vissen hier? Ik hoop het eigenlijk niet. Er zijn heel veel gevaarlijke vissen, sterker nog. Maar ik moet naar de overkant. Heel snel zwemmen. Go, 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 go. I can do this. Oh, please. Oh, ik hoop dat er gewoon vriendelijke tonijn is. En dat er geen mens etende hapjes tonijn is of zo. Kijk, hoppa. Oh, dit beest is wel mooi, jongen. Holy damn. Hallo. Ja, rustig maar. Ik doe helemaal niks. Ik ben alleen eventjes wat dingen aan het maken. Oké, mooi. Level up, riet. Moet ik je tegen stenen gaan slaan, denk ik al. Nu moet ik even koekeloeren. Hoe kon ik ook eens alles openen? Ik weet het even niet meer precies hoor. Was het met drillkit? Nee. Even kijken hoor. Hoe open ik ook eens iets? Options niet. Was het deze? Ook niet. Even kijken hoor. Oké, ik weet echt niet totaal niet welke de knop ik net indrukte. Maar het hielp wel. Oh, ik moet nog iets van touch hebben. Nou, zoals jullie natuurlijk konden zien, het werkt nog niet volledig in het Nederlands. Touch, dat is natuurlijk van een boom. Ja, toch? Ja, volgens mij is dat dit spul hier. Volgens mij is dat zoiets wat we moeten hebben. Ja, kijk, riet is dat in het Nederlands. Ja, maar kijk, weet je, dat is dus ook waarom ik dadelijk niet meer in het Nederlands ga spelen. Want dat werkt echt voor geen ene meter op dit spel. Volgens mij was dat... Was dat nu vierkantje of driehoekje? Hè? Ik weet echt totaal niet meer. Hoe maakte ik nu dat net dat... Oh, rondje. Oké, ja. Hoppa. Ik weet hoe ik het menu openmaak. Mooi. Nou, maak het item. Hopsakee. Dan hebben we alvast item nummer 1. Die hebben we binnen. Hoe zit het met ons eten? Volgens mij nog wel goed, toch? Ja, joh, het zou vast en zeker helemaal goed zijn. Nou, en dan zetten we deze hier neer. Gebruik voorwerp. Nou, dan gaan we eerst even wat stenen alles verzamelen. En dan komt het dadelijk vanzelf wel helemaal goed. Nou, let's go. We hebben namelijk stenen nodig. Dus, even kijken. Stenen hebben we nodig. We hebben vuurstenen inderdaad hebben we nodig. En we hebben even kijken. Dan moet ik hierna dadelijk even een boompje zoeken. Want die moeten we ook even gaan hakken. En dan kunnen we dadelijk ook de overige tools gaan maken. Kijk, hopsakee. Nou, nice. Nou, dit hebben we alvast allemaal. Het was rondje. Is het menu openen. Ontwerpen. Nou, dat hoeft even niet. Ik ga even level uppen. En dat vond ik altijd wel fijn om dat te beginnen dan met voedsel. En dan doen we even die. En... Hallo? Oké. Wat gebeurt hier? Huh? Hallo? Werd hier iets aangevallen of zo? Ik weet ook niet precies wat er gebeurde. Ik weet wel dat deze vaak niet vriendelijk zijn. Dus we gaan het proberen. Let's go! Oh. Nee, dit is een slecht begin. Nee, kom op. Get down. Nee, ik ga dood. Stout dingetje. Ik ga dood. Hey. Oké, sleeplichaam. Nou, meekomen. Hallo? Ik zei... Heb ik het lichaam? Wow! Wow, die Spinosaurus die was niet bepaald een lievertje. Laten we het daarop houden. Oké, nou weet je, we gaan lekker naar zone 3. Dat was namelijk ook de zone waar we toen in zaten. Ik hoop eigenlijk dat ik daar ook weer nu gewoon een mooi plekje kan vinden. Waar het nog lekker rustig is, waar we gewoon kunnen gaan bouwen. Want ja, de meeste servers zijn eigenlijk al best wel bebouwd. Dat is natuurlijk best wel de zonde. Daardoor kan ik bijvoorbeeld zelf ja, iets minder, of heb ik iets minder ruimte waar ik dan kan bouwen. Hier zo heeft iemand een eigen tuin aangelegd.
Ja joh, ik kan natuurlijk ook altijd nog kiezen om midden in de bossen te gaan wonen. Misschien is dat wel een heel goed idee. Ik zou niet weten. Oh ja, we moeten echt helemaal weer vanaf vooraf aan beginnen. Nou, oké. Okay. Nou, laten we het snel vergeten. Het ging even fout. Kan natuurlijk gebeuren. Maar dan gaat het nu helemaal goed, toch? Ja. Nou, we gaan er helemaal voor. Let's go. Oké, nou, we hebben 14 riet. We hebben iets van deze nodig. Oh nee, dit is natuurlijk die riet. We hebben stenen nodig. Ja. En nu moet ik even nadenken. We moeten nog iets hebben. Riet en stenen. Dat is sowieso iets wat ik weet. Rondje. Dus mij kunnen we alweer craften. Ah nee, dan heb ik nog iets van hout nodig. Nou, hout krijg ik dus door een boom te gaan slaan. Nou, geef eens even hout in plaats van giet. Dankjewel. Kom op. Nee, ik... Dit is sowieso hout. Kom op. Geen riet geven. Ik heb hout nodig. Give me, give me, give me. Oh, dat was geen hout. Nou, joh, kom op. Boompies. Ik krijg alleen maar riet. Dat heb ik niet nodig. Ik heb hout nodig. Hallo, hout. Ja. Kijk, echt serieus geen... Huh? Ik heb een houten stok nodig, ja. Nou, oké. Okay. Weet je wat? We gaan hier tegen deze grote boom aan slaan. Gaat het niet zijn dat ik hier geen hout uit krijg. Oké, okay, weer riet. Nou, weer riet. Riet. Oké. Okay. Oh, je bent gewond. Niks aan het handje. Nee, ik kan het nog steeds niet. Potverdorie. Oh ja, ik moet even rustig aan doen. Mijn bot is aangebroken. Oké, okay. Ja, dat is een goed begin, jongens. Dit gaat echt nooit goed komen zo. Als je nu al ziet hoe het gaat. Oh, je bent gewond. Oké. Okay. Nou ja, joh, dan doe ik even rustig aan, toch? Dat kan altijd. Even kijken. Nou, dan eet ik lekker een paar besjes. Is mijn poppetje ook weer blij? Voilà. Nou, is mijn poppetje alweer bijna beter? Volgens mij wel, toch? Hij moet nog even op adem komen. En de heels moet nog wel iets omhoog, hoor. Maar ja, hoe gaan we dadelijk hout vinden? Want dit is de enige manier om hout dadelijk te vinden. Oh, grip. Nou, dat was dus al de boom. Nou, zo kan... Ja, want hier vinden wij... Oh, wacht. Vezels. Hadden we vezels nodig dan? Hé? Ik dacht juist dat we die vezels al hadden. Oké, okay, we gaan nog eens een keer kijken. Wat hadden we nu nodig? Nee, we hebben echt hout nodig. Kijk, zie je? Hout. Maar hout, dan krijg je alleen als we echt tegen bomen aan gaan slaan. Maar ja, dat ging net blijkbaar niet helemaal volgens planning. Oké. Okay. Let's go. Give me wood. Riet. Nee, kijk weer alleen maar riet. Ja, hout. Oké, okay, mooi. En dan gaan we meteen even deze craften. Oké, hoppa, mooi. Nou, tool 1 is binnen. Tool 1 die gaan we dus even meteen gebruiken. Want we hebben nu flint nodig. En dat gaan we dus hier even uithakken. Let's go. Dit is steen. Oh, mijn poppetje is alweer moe, joh. Echt mijn poppetje vandaag. Ik weet niet wat hij heeft. Hij heeft echt totaal geen energie. Maar was ook wel beter met het vorige poppetje wat ik had. Maar ja, maakt helemaal niks uit. We moeten eigenlijk namelijk weer helemaal opnieuw beginnen. Natuurlijk best wel jammer van wat we eerst hadden. Want we hadden eigenlijk best wel veel dingen al. Maar het is ook weer niet dat ik zeg nu van... Oh ja, ik vind het echt zo ernstig dat ik nu opnieuw moet beginnen. Ik vind het eigenlijk ook wel leuk. Gewoon een nieuwe start, een nieuwe uitdaging. Ja, dat zijn gewoon de dingen, daar hou ik wel van. Ik ben iemand namelijk die houdt van een uitdaging. Zo, en dan moeten we deze... Die zetten we dan hier neer. Voor het geval dat we hem nodig gaan hebben. Oké, okay, nou, dan ga ik even kijken. Dan wil ik mijn voedsel weer omhoog. En dan gaan wij als allereerste... Ik heb nu 13 punten. Voor een vloer gaan we iets maken. Oké. Kan ik niet meteen door of zo? Oké. Deze. Mooi. En dan moeten wij even kijken. Een dak dadelijk hebben. Op z'n kreeg. En we hebben daar nog 1x3 punten nodig. En dan kunnen we hem echt compleet het huisje alweer maken. Dat is ook wel chill als we dadelijk het huisje kunnen maken. Kijk, het is dus dit ook waarom ik zeg van ik moet hem de volgende keer echt in het Engels gaan zetten. Anders kunnen wij gewoon niet zien. Ik moet natuurlijk zo. Let's go. Ik mag natuurlijk niks in mijn inventory hebben. Of niks vast hebben op het moment dat ik natuurlijk ga plukken. En dat is natuurlijk wel heel erg logisch van de ene kant. Maar van de andere kant, ja. Oké, we gaan eens even kijken. We hebben sowieso riet nodig. Dat is één ding wat zeker is. We hebben sowieso iets van hout nodig. Dat is ook één ding wat zeker is. En als het goed is, gaan wij zo meteen al iets kunnen craften. We gaan het even koekeloeren.
En ja, we kunnen een houten foundation maken. Dus die gaan we ook meteen maken, want die kunnen we die alvast neerzetten. Dan is dat alvast van ons. We hebben alvast een klein stukje wat we willen hebben dadelijk. Oké, mooi. Nou, die zet ik hier zo neer. En dan komt deze uiteindelijk, ja, even kijken, L1, die. Oké, nou, weet je wel wat we gaan doen? We gaan hier gewoon lekker in de bosjes zitten. Gewoon, we worden er gewoon bosjes, mannen. Kijk, hopsakee, voilà. Nou, mooi. Nou, dan staat onze allereerste dingetje staat al. En nu moeten we daar alleen nog de rest gaan bouwen. En dat gaat natuurlijk even werk zijn. Maar het is natuurlijk wel heel leuk om te doen. Ik vind het tenminste heel leuk om te doen van de ene kant. Soms heb ik wel zoiets van, oh ja, je moet wel online blijven komen. Want ja, anders is al je werk voor niks geweest. Maar dat komt helemaal goed. Want ik ga regelmatig ga ik dit natuurlijk opnemen voor jullie. Oh, ja, ga ervan uit van ongeveer 2 keer in de week of zo. Misschien wel zelfs 3 keer in de week. Maar dat zijn dingen, dan moet ik zelf ook nog even precies kijken van, nou, wat gaan we doen? En hoe gaan we het precies aanpakken? Nou, ik heb er in ieder geval heel veel zin in. Hopelijk hebben jullie ook heel veel zin in. En ja, het is al wat ik zeg, het beginnetje is alweer gemaakt. En ja, nu moeten we alleen natuurlijk nog verder gaan. En ja, we zullen vanzelf wel gaan kijken waar we uitkomen. Hopelijk strandt het schip niet zoals de vorige keer, dat we in één keer niks meer kunnen. Maar ik heb er alle vertrouwen in dat het eigenlijk allemaal helemaal goed gaat komen. Voor nu ga ik de video afsluiten. En wil ik jullie allemaal heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Hopelijk hebben jullie weer genoten. En zou ik zeggen, nogmaals bedankt voor het kijken naar deze video. En hopelijk tot snel bij gloednieuwe video hier op dit kanaal.